Met Janne Gerre. Ik zal je maar voorlezen uit het boek Tomke en het verhaaltje heet Op een wipwap. Kobus en Knilles binnen 2 kaboutertjes. Ze zitten te geren op een wipwap. Wip, Knilles wipt omheeg en Kobus omleeg. Pap, nou gaat Kobus omheeg en Knilles omleeg. Dat gaat mooi. Waar komt der in? Het is Roel, de reus. Hoi Roel, roepen Kobus en Knilles. Was toe ekkeres maar us op een wipwap? Dat wil Roel heel graag. Wij doch het sa, zei Knilles. We zullen maar beiden aan de ene kant en do aan de andere kant, Roel. De kaboutertjes zitten al. Nou Roel nog. Ben je hem de kleer voor? Zei Roel. Ja, roepen de kabouters. En dan gaat Roel zitten. Hij zit dadelijks met een veert naar onderen ta. En de kaboutertjes soezen omheeg. Het gaat zo uit. Ze kunnen de wipwap net meer beet horen. Als een raket vliegen ze de loft in. Heel heeg, nog heger. En dan vallen ze met een bogen weer naar onderen ta. Ze vallen en vallen. Ze vallen heel zacht. Midden in het tjokkebosk hier van Roel. Kobus en Knilles razen het uit. Ha, dat wie mooi Roel. Nog een keer. En ze watschen de hele middag met zijn trein. Wat een wille op een wipwap. Nou, dat wie het verhaaltje. Wie met je?